Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. Welkom bij Breek de Week. Ja, vandaag hebben we vergetsjonsmensen, want de toppers van Remun zijn aanwezig. En we beginnen met de eerste twee, die zitten naast mij, en dat is Ben en dat is Rick. Welkom heren. Dankjewel. Om even terug te gaan naar de toppers, voor mij is het bekend wie hier zit ontstaan, want ik zat ooit in die commissie. Wie zijn de toppers van Remun ontstaan? Ja, we werden eigenlijk gevraagd door het feestcomité van de jubileumvereniging van Donderberg, de Donderwil. Om door met Patrick en Roy, Rick, die waren goed genoeg, dat ik het gehoord heb. Om door met z'n drieën een soort act te doen, als zijn de Remunse toppers hadden ze bedacht. En hadden het gesprek zeggen van, ja, wacht even, een wiefjes van de Donderberg, van de Donderwil, dat hoort ook bij. Ja. Dus we hebben eigenlijk de eerste avond door een act opgevuurd met een paar meters aan elkaar geknipt en een paar nog zelf. En hoe ging dat? Ja, eigenlijk helemaal niet, moet ik zeggen. Helaas is het gefilmd, hè, avond. Nee, maar het was wel feest. Ja. Het had beter gekend, maar het was wel feest. En iedereen was tevreden, en we waren ook tevreden. Ja. En toen hebben we er even ingezet. En ja, toen hebben we de Donderwel zorgen om er maar door te komen, die zoeken dat ik heb gehoord. En toen hebben we eigenlijk de bodenschoen aangetrokken met Mr. Dieters en Guido van de bestuur van de SPR, Stichting Promotie Remun. En die hadden veel wat het gaan doen. En met alle foto's die we de eerste keer gemaakt hebben we de tweede editie en de derde editie. En dan nu waren we in oktober de vierde editie. Ja. Ja, zeer succesvol, Rick, als DJ bij zo'n Remunse toppers. Wat moet ik me daarbij voorstellen, zeg maar? Ja, nou ja, zie je natuurlijk het zingwerk, dat hoop ik gelukkig niet te doen. Maar er moet natuurlijk wel een bepaalde show gemaakt worden. Dus bij mij is het vooral het werk van de tevoren, zeg maar, om dingen groot aan eind te maken, om er logische volgorde in te maken. Dus de creatie van de show, zeg maar. Ja. En natuurlijk, live moet dat natuurlijk ook wel gedraaid worden. Maar op dat moment doe ik niet meer heel erg veel. Want ik kan hun natuurlijk niet verrassen met, nu doen we eens even dit nummer. Dus daar werd wel van tevoren, zeg maar, zit van mij te werk. En in de uitvoering zit zelf vooral het werk om het zingen, zeg maar. Ja. Maar dit jaar kreeg ik meer ook eigen bluksjes erin, waarin ik mijn eigen ding ook op deze album kan. Dat is wel fijn natuurlijk. Hè? Ja, weet je wat het is? Het is natuurlijk, het zijn weer hartstikke goeie en enthousiaste zangers, zeg maar. Entertainers. Ja. Ja, de kaartverkopers heb ik lossen, dus... Maar dat is natuurlijk moeilijk om als DJ, zeg maar, ja, weet je wel, de mensen die gewend zijn, een volle bühne met 4 zangers, zeg maar, weer entertainers erop. Ja, dan hebben we allemaal te zoeken wat er op in plek kan worden. Maar ik denk dat we dat gewoon hebben. Dus dit jaar gaat je verrassen, weer. Weer. Als het goed is wel. En hoe gaat jouw deel er dan uitzien? Daar ga ik niks over zeggen. Nee. Dan moeten ze komen kijken, hè. Dan moeten kaartjes komen. We zijn gisteren begonnen met de kaartverkoop en binnen 3 kwartier waren we de helft van de kaarten. Ja, geweldig. Ja. Al de early birds. En die goedkoper als je andere kaarten. Ja. Dat jullie een oproep gedaan op Facebook, hè? Ik kon je inschrijven. Een week lang, we hebben al die media die de zorg op bezoek hebben, omdat we via een online verkoopscherm hebben we allemaal die mailadressen. Ja. Hoe we gebruiken. Dus ze hebben van tevoren een mail gestuurd van dan begint de kaartverkoop. Maar dan hebben ze toch gretig gebruik gemaakt. Ja, blijkbaar hebben ze er zin in. Ja. Maar als we terugkomen naar de allereerste avond, zeg maar, het jubileumfeest van de Donderbil. En ik weet nog inderdaad dat verder rond 6:15 aankomen. De deuren gingen om 8 uur open. En toen ging er al een rit tot binnen aan de sporthal. Dus toen al, zeg maar, willen mensen het zien. Ja. En nog steeds willen die mensen terugkomen. Dus we moeten ook ieder jaar wat anders doen om die mensen te verrassen. Ja, je hebt er wel Weer verstand dachten van, hè? dat die worsten stingen. Ja, Dus dat heb ik er allemaal niet. Of wat ze dan doen. Ja. maar ja, goed, je hebt er goed over nagedacht. Hè? Je denkt ook na over de totale opbouw van die show. Wat is volgens jou dan het geheim van dit programma? Dit komt. Zijn het de mensen? Is het de locatie? Is het de liedjes? Wat is het? Het is een combinatie van dingen. Ik denk dat we echt veel entertainers hebben. En kijk, weet je wat het is? Big Benny, Mischke, Patrick, Mega. Het zijn allemaal sterren op zich. Het is allemaal los op zich. En waar je ook alleen, zeg maar, deze album werd er bij elkaar gedaan. Maar deze album doen ze ook juist de dingen die wat ze normaal niet doen. We hebben in het verleden hebben we Daddy Cool van Boney M horen zingen. Ja, dat is één keer per jaar op der album dat ze dat kind verwachten. Maar de verwachten het eigenlijk ook niet. En dat vinden de mensen net leuk, dat ze Big Benny wel op het podium zien. Maar niet met zijn normale repertoire. Niet alleen maar met zijn normale repertoire. En
dat maakt dat mensen zeggen, nou wat zal er dit jaar weer aankomen, hè? We zijn een keer we zijn wel op het podium geweest als Captain Jack zijn we erop, en de longboat. We hebben ook allemaal kostuums erbij, zeg maar. Ja. En dat maakt de toppers een andere avond, als dat ze zeggen, nou weet je wel, Roy Zelda, dat ik morgen door, maar dan kan ik morgen niet gewoon, want dan zie ik volgende week ook wel. Dit is echt eindmatig bij Het is aan de ene kant bekend. En aan de andere kant is er altijd die spanning van wat zal het nieuwe zijn? Ja. Waar gaat het vonken? Ja. Maar dan moest je ook voorstellen, kijk, veel spelen amateurniveau en de echte topper van Nederland spelen Champions League. Maar eigenlijk is het precies hetzelfde. Juist. Het is gewoon een feest voor iedereen. En Ja. die nummers die verder brengen, dat zijn gegarandeerd nummers die iedereen kent. Ja. Dus jij wist of René Vroger dat zingt kwalitatief veel beter dan Big Benny. Maar of Big Benny dat zingt, dat maakt het voor dat nummer niks goed. Want die mensen zingen het toch allemaal met de. Ja. Dat hebben we nummers genomen, we gingen tekst zoeken weer. Ja, dat maakt eigenlijk niet goed, want de mensen zingen het. De zingen met... Het is ja. een feest samen. ja, absoluut, ja, absoluut. Ja. En ik denk ook dat de kracht van u is de onderlinge band. Want Wim had je dat gedacht van tevoren. Wat zo zag schrik, hè? Het waren natuurlijk allemaal eilandjes. We hebben ze bijeengebracht en het bleek te klikken. En het bleek na zoveel edities nog steeds te klikken. Ja, en dat is best pittig hoor. Want, dat geloof ik. Vier uitgesproken meningen en dan twee bestuursleden die een mening hebben. Ja. En dan moesten we daar show van maken. En Rick had vorig jaar gezegd, jongens, ik film me eigenlijk niet meer zo bij de toppers toe, want mijn aandeel in de show zelf Is Rick, niet. Ja. is niet minimaal. En ja, god, hij had eigenlijk wel gelijk. Maar wie kennen we naar Rick, wat is zijn kracht nou? Dat is eigenlijk zijn eigen ding kunnen doen. Ja. Nou, dat hebben we dus nu getracht. Dat moet nog blijken, hè, de show moet nog komen. En nu getracht om dat nu weer het beter aan de verte te komen. Dus hij voelt zich dan weer gelukkig, ja. Ja, we zijn het veel geoefend in het boeteland natuurlijk. Hè? Dat hebben we mogen oefenen. Ja, ja. Ja, en dan mocht er het nu op het hoogtepunt brengen. Nou, dat bedoel ik. Nu, ja, dat is spannend. Dat we dat hebben. Ja. Nee, maar goed, er werd natuurlijk ook wel eens met onze bios met de voet op de tafel gehouden. Maar eigenlijk altijd wel een onderling overleg. Kijk, ik bedoel, het is we doen dit eigenlijk puur uit liefde voor de muziek. En heel eerlijk, we hebben daar ook allemaal binnen een wekelijks uitje aan. Ja. Als we daar echt allemaal gewoon repeteren, zeg maar, dat is lang niet altijd. Hè. Als er een serieuze show, dan moest het 2,5 uur serieus repeteren. Bij ons werd het fatsoenlijk gerepeteerd, maar werd er ook een beetje bier gedronken, werd ook gelachen. Dat is de kracht van de toppers. Dat zien die mensen als het gewoon is op het podium. Ja. Dat er niet 5 individuen staan, maar 5 mensen die wat samen met die organisatie eromheen een fijne tijd hebben gehad. En dat over willen brengen op die mensen. Ja. Ja. Maar wat ook belangrijk is om te zeggen dat al mijn collega's, inclusief mezelf en ook de bestuursleden, er 0,0 aan verdienen. Dat geld wordt voor hopelijk overheid in een stichting, de Stichting Promotie Remuin, SPR. En daar proberen we straks bepaalde dingen mee te doen. Denk bijvoorbeeld aan het Trostfestival wat op de Mijl is geweest. Dat komt uit de koker van de Stichting Promotie Remuin. Onze bestuurslid Guido, ja, daar gaan we plannen gemaakt voor de AWO en hebben we dat opgestuurd. En die zijn er binnen gegaan. Ja, toen hebben we natuurlijk overgegeven aan de gemeente, want ja... Dat werd te groot. Ja, maar uiteindelijk is het wel, hebben we het hier naartoe getrokken. Het is veel geld gekost, en een plan geschreven. Ik bedoel, ja, en dat zijn eigenlijk de dingen die we ermee willen gaan doen. Ja, ik denk dat het wel fijn is dat ze dat even benadrukt hebben. Want Ja, dat weten de lui niet, Dat hoor. denk ik niet, zoals ze niet zeggen, hetzelfde geld. Juist. Ja, we doen het eigenlijk allemaal echt. Dat is prodeo eigenlijk. Dat kost het dus veel geld. En Dat kost geld. ik denk ook dat dan de kracht blijft dat ze bijeen blijft. Ja. Hè? Ja. Dat is ook Ja. voldoende voor een goed doel. Ja, als het voor de financiën thuis, dan is het door misschien ook Een nog heel ander gevoel bij. Nou, Ben zorgt dat eigenlijk op alle budgetten netjes gelet werd, zeg maar. Ja. Nou, iedereen heeft zijn eigen rol in dit hele proces. En ik denk dat dat ook zo moet blijven. Ja. Ik denk Ja. dat het een mooi bruggetje is Ja. om even te kijken en verder te spreken met 2 andere mensen van de topper. Ja, Komen ik wil gewoon even wisselen, want Alles dankjewel. toppers ook gehad. Ja, Dan komen de beter. welkom terug bij de toppers. En we hebben ze even gewisseld. We hadden net 2 hele schone toppers, maar deze zijn ook wel heel bijzonder, of niet dan? Voor de B-garden vind ik dat nog best. Dat vind ik, ja, zijn wel heel tevreden. Nee. Want hier zitten Patrick en Miske. Jongens, ook hier staat voor weer een heel schoon optreden. En wat voor thema werd dit jaar? Ja, dit jaar gaan we een beetje weer anders te doen als anders. We willen altijd toch weer, gaat nu iets. Het werd een Tiroler, even gewoon in een Tiroler pakje. Echt wel? Ja, het werd een Duitse avond. Oké. Ja, nee, dat zal niet de hele avond Duits zijn natuurlijk. Ja, ik bedoel, dat weet Oktoberfest gaan we het haaien en dan gaan we de rest er wel een beetje meer breien. Dat moet ook een beetje verrassen, maar laten we het op de Tiroler en op de Oktoberfeest haaien. Ja, chic. En we hebben al in de vooraankondigingen geen schoon pakjes gezien, dus dat belooft veel, hè, of niet? Ja, dat was het opgevallen. Ja.
Ja. Ja, zeker. Ja. Zeker. We hebben een leuke sponsor die ons, dat Pekske, die ons aan laten doen. Ja, ik weet niet of Hendricks mogen zeggen, maar Nou, zeker. Van ons maar opstellen. dat is niet voor Hendricks. Nee, dat is Zo is het ook. Dus, nee, ja, heel leuk en dat past ons allemaal wel. Hè. En, Ja. ik bedoel, en vooral voor die vrouw is dat ook leuk, toch? Ik bedoel, dat is Voor het Ja. is dat niet verkeerd. ja, leuk is dat. Zeg, en heb je ook nog extra artiesten de avond? Of Ja, maar nu geeft ze wel heel veel vragen. Laat dat een beetje op verrassing komen. werd dat nog een Ja, mensen Oh, die moesten nog vastliggen. Dus. kijk, als ik gewoon zeg, ja, dan wil ze dat wel komen. Ik zeg, nee, dan wil ze nog, nee, laten we dat een beetje in het midden. In het midden, oké, in het midden. Want het is altijd wel heel schoon als er nog het extra shit gebeurt. Zeker, Ik zeg, in het verleden heb je schoon extra mensen bezig. dat is ook in de topperavond. Ja, ik bedoel, Juist, ja. daar staat dat allemaal onbekend, dus dat kun je best wel goed. Ja. Zeg, en het topperleed zelf, wie is dat ooit ontstaan? Want je hebt één heel schoon nummer. Ja, over de top. Ja, Dus, de top. Stukje van gehoord, of nog te horen straks. Ja, eigenlijk zochten we het voor een beetje met op te treden als Ramoense toppers. En het liedje zelf is van de toppers. En het is eigenlijk alleen maar omgeschreven in het Ramoens. Het is toch iets waar het herkenning was. Ja. Ja. Je moest, zeker als ze net nieuw begint, Ramoense toppers was nieuw, moest je het herkenbaars hebben. Dus om daar met een nummer te doen, hoe ze met opkomt, hoe ze met afgeven, hoe ze, ja, dat een beetje erin komt. Ja, daar hebben we voor een hele gooie voor om daar gaat voor uit te zoeken. Ja, dat is ook wel geluk, denk ik. Ja. Hij wordt in ieder geval altijd geboekt als met Ja. op en af gewoon. En En sleet er nog steeds, hè? hij sleedt nog steeds uit. Ja, eerst krijgt ze hem horen, dan weten ze meteen wie hem komt. Ja. Ja, dat is het leuke, hè. Ja. Zodra het nummer erin staat, weten ze, daar komen de toppers. Daar komen de Roemeense toppers. Dus dat, Geweldig. dat is Herkenning. ook, ja, dat is wat voor, ja, wow. Zeg, de band onderling, dat merkte van net al, dat is heel erg groot, hè? En Niet dat die stil, Ja. Nee, ja, laten we daar ook eerlijk in zijn. Ja, dat kan net zo goed ook wel eens een keer botsen. Hè. Ja, zeker als ze met ideeën. Het zijn 5 ego's. Ja. Zeker. Ja. Klinkt solo-artiest. 5 solo-artiesten. Ja. Ja, en de ene vindt dit. Kijk, we maken allemaal zijn medleys. Hè. Ja. Er komen nummers in die eigenlijk iedereen wil zingen. Nou ja, dan wordt er een beetje gekeken bij wem gaat hij toch. Dat is denk ik wel een ding, hè. Maar Ja. ik denk, ja, je weet gewoon, dit is een knaller, dus die wil Dat wil ik. je. Ja, dat is ook zo. En ik bedoel zo, dus dan, zeker, dat kan best wel. Dan zouden we toe dat we denken, Ja, vooral die een band wint altijd, hè. nee, dat verlies dat. En dan ik liet die leuke nummers. Denk ja. Nee, maar eigenlijk is het altijd lachen met de repetities. Als we daar filmpjes van zouden maken, zouden we een hele show over kunnen draaien. Ja. En wat er ook allemaal gezegd wordt, dat het mag absoluut nooit op de televisie komen. Maar we hebben... De vuurpret is al heel veel waard, hè? Ja, het is Ja. We hadden het net al heel Pret. Ja, we hadden het net al even over bijvoorbeeld over Ben, Big Benny. Dat hij soms dingen doet die hij in zijn normale repertoire niet doet voor de mensen die hem al Ja. decennia volgen. Ja. Geldt dat voor jullie ook? Dat je allemaal. dingen doet, los nog van de leren pakjes. Ik ben sowieso niet echt ik ben sowieso geen showmens. Hè. Als ik op een bühne sta, ik ben echt niet eentje wat van links naar rechts en van alles door springt. Ik ben een zanger. Bewust, ik Ik ben een zanger. En Ja. iemand anders is een entertainer en Ja. ik ben een zanger. Maar ja, in die show doe ik dingen dat ik denk, oh, dat zou ik in mijn gewone dingen echt niet doen. Nou, er ligt dus een tipje van de sluier. Ja, goed, ik ben de Gerard Joling van de toppers natuurlijk. Dus ik krijg alles met veren en alles met ik heb op statie gestaan. Ik dacht nog even konden de vliegtuigen aanhalen, want het was net zo'n vliegtuig. Ja, dan doe ik wel gekke dingen, maar goed, dat is ook... En wie bepaalt dat? Je krijgt het Jongeren. Oh, die zeggen, toen was dat. We bepalen wel voor Patrick wat er aan moet en wat er moet doen. En weer, ja. Ik heb altijd gezegd, zolang ik geen rukske aanhoef, is mij alles. En zo was het, dan weten we welke handel dat Ik kan het zeggen, we weten gelijk waar de lat voor de volgende. Ja, op een Schotse rok. Nee, dat de been is voor jou. Oh, Wat doe dat gewoon? Ja, de laatste keer wist ik. Dat was dat opgevallen. Ik denk, daar moest ze niet naar kijken. Zeg jongens, en je hebt ook een best wel hecht publiek, hè? Met zo vaste aanhangers, die dat er altijd zien wordt. Het zijn ook 5 mensen die al get te Betekenen. Ja, dus eerder had al zien aanhang. Dus laten we van eerder zien 50 man vaste aanhang komen. En dan zit ze al op 250 man. En dan gaat een groepje daar ook nog van met. Ja, dan zit ze al aan de 400 man. Dus
Bijzonder. is ook onze kracht, denk ik. Zeker weten. Ja, ik bedoel, en dat maakt het ook leuk Ja, dat we dit samen kunnen doen. Wanneer ga je dit plaatsvinden? de 28 oktober. 28 Ja, oktober. het is een oktoberfest, dus we zijn niet uitgeweken naar november. We zijn ietsje eerder gegaan, dus in oktober. En ja, als het goed is, dadelijk kunnen de kaarten gekocht worden vanaf 7 uur. Ja. We gaan nog even live. Veel gaan nog live. Weer gaan nog live. Veel gaan nog live. Weer gaan nog live, ja. Ja. Ik veel wel. En waar is het? In de Donderie. In het Donderwil-police, wie zullen het schon zeggen, Ja. in de vastelovend. Daar zijn we nu al een heel aantal keren geweest. Dat is heel goed bevallen. Dus we gaan daar weer een jaar aan vastplekken. En En er kunnen genoeg mensen in, hè? ja, precies. Ik bedoel, ja, als ze 600 kaarten verkoopt, vind maar een zaal. Hoe is het daar? Hoe is het nog gezellig? En hoe blieft, ja, gezellig blieft. Ja. Dat is Ja, we willen dat je kunt springen. Dat is Ja. van links naar rechts. De maakt niet hoe het badse thuis. Het moet niet hutje-mutje staan. Ja. Want als ze daar zo steeds en een half uur erover thuis om die pilsje te gaan halen, is dat voor niemand meer leuk. Nee. Dus we willen ook per se dat onze zaal geschikt is voor te feesten. Juist. Echt voor te feesten. Ja. Dat is zo'n Polonaise gelopen is, dat ze niet bang moesten zijn. Ik kom niet meer terug naar waar ik gestaan heb. Dat is helemaal geen probleem. Iedereen loopt door de hele zaal heen. En binnen een minuut steeds weer terug op de plek waar ze stinkt. En met die vriend. Dus ja, dat willen we. En de hele vloer gaat dat trillen, hè? Daar Koppels optreden. Ja, dat is toch geweldig. Ja, dat weet ze zelf. Ja, zeker, zeker, zeker. Jongens, bedankt voor uw komst. Heel veel succes En veel plezier. en heel veel plezier. Spatten ernaar. En drinken nog één, Paul. Ja, drink er nog en ik stel voor dat we nog even dat toppersleed laten horen. Ja, Kom er wel mee heen. Ja, zo. Dat is goed. Gaan we door. Goed zo. Dank je wel. Dank je. 1, 2, 3. En dan denkt ze af en toe, ik wil naar mijn moeder toe. Dood dan wat die hechtig zit, en dood dat vanaf nu. Leef nu die leven is strollende lach. Het is al zo kort, dus geniet maar van iedere dag. Is het geluk wat op dich wacht? Geniet iedere dag met een lachend gezicht. Het leven is schoon voor dich en ook schoon voor mij. Leef die leven net wie ik. En zit het even niet meer. Ga doorzingen. Hij steekt die leven op het kop. Dood dan wat die hechtig zit. En net maar nergens op. Dan geven het op. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Linsen Veiligheid.